Even een testrun gedaan. Straks is het natuurlijk de wedstrijd. Vanmorgen is de warm-up gedaan. We gaan nog elke zondag. Race zondag is eerst een warm-up. Daarna worden de machines erin gebracht. Dit is een testrun. We gaan door alle versnellingen. Kijken of het Let nog even op het aantal banden wat je hier dan ziet. Met een ander verloop dan wij maar hij blijft binnen op de Honda, kort wel wat meter. Rustig voor Pierre Davies. Iedereen komt naar de andere Kassa met een 1.39.0. Gaat dat gaatje snel dichter door 1,2 seconden is de Kassa achter het team genomen. Davies en Fabian voor zijn kielkop dan ook een klein gaatje nog onderaan is bijna 1 seconde. Daarachter Ellison wordt on, Spark, Salon en dan staat politie Russo, Raya.